Welkom in Marta's atelier. Vandaag deed ik een geweldige ontdekking in mijn atelier. En dat is deze artichok. Herinner je nog, een paar video's geleden tekende ik deze artichok, die nu volledig droog is. En wat merkte ik? Dat die aan het bloeien is. Ik vind dit nu zo enorm mooi, deze paarse kleur tegenover het oranje van de blaadjes, van de verdorde blaadjes. Prachtig gewoon. En ik dacht, ja, ik moet dat echt gaan schilderen. Ik maakte foto's van dit mooie voorwerp. Ik heb één foto gekozen die ik overgebracht heb op deze canvas. En nu zal ik met waterverf deze tekening verzegelen. Ook zal ik hier en daar de diepe schaduw aanduiden in deze tekening. Ik ga dus over alles heen gaan met dit kleur. Ik ga zien waar ik hier en daar nog verbeteringen kan aanbrengen. Mijn ondergrond is hier geprepareerd met 2 lagen gesso, waarvan de laatste laag getint is met een bepaalde kleur. Ik weet nu niet meer welke, want het is te lang geleden. Ik prepareer altijd een paar canvassen op voorhand. Als ik dan plots de neiging voel om te beginnen schilderen, dan heb ik een paar van die canvassen klaar liggen. Dus op die manier zal ik over alles heen gaan. Dit is nu, welke kleur is dit nu? Dit is gebrande sienna, maar ik kan het ook met andere kleuren. Dit is nu een keuze van mij om het met gebrande sienna te verzegelen. Ziezo. Ik zal nu de volledige vrucht behandelen en dan kom ik terug bij u. Tot dan! Ik zal nu de onderschildering doen met Liquitex Basics Acrylic. Rauw onder.
en water. En ik gebruik hiervoor een kattentong, een rond borsteltje en een plat borsteltje. Toch om mee te beginnen. En ik verdun natuurlijk het acryl met water. Ik heb hier, een momentje, de foto boven het werkje hangen. Zodat ik kan zien waar ik mijn donkere partijen moet zetten. Het is goed van altijd eerst je donkere partijen op te brengen en daarna eventueel je lichtste partijen. En dat geeft jou dan een referentie voor de rest van je tonale waarden. Maar door eerst mijn tekening te verzegelen met waterverf, heb ik nu echt wel een goed idee van waar de donkere partijen komen en waar de lichtere gedeelten. Dit kun je dus ook doen met olieverf, deze onderschildering. Als je zegt, oké, ik heb heel veel geduld om te wachten totdat die laag volledig droog is, dan is dat geen enkel probleem. Maar ik wil hier nu tamelijk vlug kunnen opschilderen. En daarom gebruik ik acrylverf als onderschildering. Ik heb dit ooit eens opgezocht en technisch gezien geeft het geen problemen. Nadien, wanneer je dan op deze laag met olieverf werkt, dus daarmee gebruik ik het ook. Het is wel zo dat je de lagen niet al te dik mag opbrengen. De olieverf moet nog altijd wat grip hebben op het oppervlak.
moet zeggen, ik werk wel zeer graag met acrylverf, want ik heb heel lang met acrylverf gewerkt. Omwille van een allergie aan terpentijn en white spirit. Dus ik weet heel goed hoe acrylverf werkt op canvas. Het grote voordeel van acrylverf is dat het heel snel droogt. Dat is een groot voordeel en het kan natuurlijk ook een nadeel zijn, zoals alles. Bij portretschilderen vind ik het persoonlijk een nadeel dat het zo vlug droogt. Maar misschien voor andere mensen is dat niet zo natuurlijk. Iedereen heeft zijn eigen manier om te werken. En de ene manier is echt niet beter dan de andere. Wat mensen ook zeggen. Het beste is te doen wat dat jij, of waar dat jij je het gelukkigst bij voelt. Als je bepaalde methodes moet toepassen en je bent er heel ongelukkig bij, dan zou ik zeggen, oké, doe het niet. En zie je de slagschaduw. Ziezo. Nu, als je werkt met acryl, aangezien acryl zo heel snel droogt, dan moet je echt je borstels. Ik heb nu deze kattenton gebruikt en die zit nu in het water, want
Binnen de kortste tijd is die acrylverf gedroogd in de borstel en kan je dit nog moeilijk gaan uitkrijgen. En dat is dan spijtig natuurlijk, want borstels kosten veel geld. We willen die zo lang mogelijk houden. En we moeten daar heel veel zorg voor dragen. Dat is het materiaal dat wij nodig hebben, schilders, om ons werk te kunnen doen. Dus hier zit meer licht dan hier. Dus hier zit licht van boven. Dan zit het weer in schaduw. Hier heb je een paar tipjes. Hier zit licht. Dit zit in de schaduw. Dit eigenlijk ook. Dit ook. Dit ook. Dan heb ik dit. Dit zit in het licht, dit zit in het licht. Hier heb ik een kleine schaduw. Dit zit in het licht. Dan heb ik, dit zit volledig in het licht. Hier heb ik een donkerder schaduw. En die gaat inderdaad naar hier. En dit is hier donkerder. Dus het meeste licht valt langs deze kant. Dit is hier meestal in de schaduw, uitgenomen enkele topjes van de blaadjes. Dus dit borsteltje gaat opnieuw het water in. Terwijl ik een andere borstel neem. Denk daar echt zeer goed over. Als je gewoon bent met olieverf te werken, dan heb je daar geen probleem mee. En soms zou je dat dan kunnen vergeten, dat dat met acrylverf anders is.
Oké. Dit is dus mijn onderschildering, mijn eerste laag. En wat ga ik nu doen? Ik zal eerst hier de achtergrond schilderen. En dat zal ik waarschijnlijk met olieverf doen. Ja. Ik zal nu nog eventjes de lichtere delen aanzetten, ook met acryl. Ik probeer dus reeds een klein beetje de richting aan te geven. Van al deze kleine elementjes. Oké. En dan nog je kan dus met olieverf werken op acryl, maar je kan niet met acryl werken op olieverf. Dat gaat dus niet. Dus omgekeerd kan je dit echt niet doen.
Dit is de onderschildering geworden in acryl. Ik heb hier de achtergrond nog een laagje acryl gegeven. Het voordeel van een onderschildering in acryl is dat het natuurlijk heel snel droogt. Je zag in de video met de peer dat mijn onderschildering 11 dagen nodig had om te drogen. Dat is natuurlijk wel heel erg lang. Je kan ook op een natte onderschildering voortschilderen, maar dat is niet iets wat ik doe. Ik laat graag iedere laag die ik schilder drogen. Dus voor mij is dat een interessante manier om te werken. Je kan ook overwegen om te werken met de verdunner van Cobra in plaats van water als je met olieverf je onderschildering opzet. Dat is een keuze aan de schilder. In deel 2 van het schilderen van een artichok zal ik beginnen met het mengen van de verf en vervolgens ga ik deze artichok schilderen. Tot in het tweede deel. Dag!